Janko, toen hast jij er al die zwargenusputsen oer Cambuur. Toen ging het oer Henk de Jong, die ophoudt als trainer. Daarna oer Art de Graaf, die het ophoudt als algemeen Toen directeur. de nieuwe trainer die kwam, zeg ik net zitten. Johan Plat, Johan Plat, sorry, die had ik geen vertrouwen in. Nou is er hier van commissarissen. Die zien nu de stichtingsbestuur bij. Ja. En de grote financiële yieldzitter Pieter Kooi is woest in een artikel in de Leeuwarden Kranten. Had hij, nou ja, leven maar gewoon zoals is de GroenLinker maken mij als bestuurder bij Cambuur. Ja. Hoe is het er nou in? Ik ben in paniek. Ja? Ja. Nee, ik zag het volledig net goed komen. Nee, echt serieus. Ik heb drie redenen in. Er is dus inderdaad heel weinig yield. Ja. Maar na je stadion, blablabla. Maar er is een grote schuld en er is heel weinig yield. Ja? Dat hoeft op zich net een enorm probleem te wezen. Als je maar wel een goed bestuur hebt. Nou, dat is dus waar. We hebben geen goed bestuur, want er is geen bestuur. Dus ze kunnen ik net een opvolger vinden voor de Graaf. Dan zijn we nou eerst op zoek naar een interim. Ja. Dus er is momenteel geen bestuur. Dus dat is eigenlijk. Dus we hebben nou de jerrycan. Die hebben we vult met benzine. En nou hebben we dus nog. De Lucifer baant ik al. Nou hebben we nog de Lucifer. Wat is dan de Lucifer die de hele boel in de fik zet? Dat binnen de sportieve prestaties. Dus dan gaan we deze simmer in. Alles rust nou op Blaris Lamboy, de technisch directeur. Daar heb ik vertrouwen in. Daar heeft toch wel wat vertrouwen in. Nou, Dat is heel lid namelijk onthoud daar. Twaan hele lien wie Lars, wie nog een scout bij RKC. Hij had nou die hele club op een nek. Het hij net om vregen, hè? Dus, maar het is wel zo. Hij maakt het nou Sint rooien. Hij had in de oude seizoen echt wel een goede track record. Een parels hellen. Dus in die zin is dat heel fijn. Gewoon heel goed dingen. Ja, hij had ik wel wat opvallende beslissingen nam. En dat nou maar Mark Diemers en Johan Cruijff Plat op eerste heel snel staan. Maar dat is nou nog net een oordeel hoeveel. Dat is pas nijden zo is of dat het goed of meer wedstrijd. Zowel op Diemers als Plat. Absoluut. Dat ben ik maar niet eens. Dank je. Maar toch bieden het wel opvallende aanstellingen. Dus het is heel erg afwachten. En alles rust nou een beetje, zo ik het, op de schouders van Laats. En dat kan ik heel erg zinvol straks. Hij zei maar, ja. Dus ik ben een beetje. Die strijdredenen van paniek gaan ze nou alle treinen in. Ja, yield, gymbestuur en alles op schouders. heel onzekere tak om sportief. Toen zit ik op Oost als seizoenkaarthouder. Elke keer als wij kritisch binnen hoe Cambuur dan zit er op de heegste poorten. Dat was toch boos? Ja, dus hij zei het nou dus. Het komt niet goed met die clubje. Uw reactie graag. Nee, we beginnen leuk. Het conceptprogramma is bekendmaken. We beginnen tussen in Excelsior. Ja, dat stopt met hier de druk volop. Ja. Dat is 4. En we stoten door ik is er net omheen. Er is gewoon een heel soort yield gaat er elke keer naar de aanlossingen van het stadion en de leningen, de leningen bij de gemeente, bij Pieter Kooi en bij Bert van der Brink. En linksom of rechtsom zit een vorm van herfinanciering. Finematten. En herfinanciering draait de plat zijn om of de rentelesten mat omleeg, of de rentiert van die lening mat omheeg. Ja, maar daar is dan wel een goed bestuur voor nodig. En dan draait het is net als het minder betellen mast, want op de lange termijn betellen ze natuurlijk meer, maar op de korte termijn betellen ze dan minder. En zakkepers rond. Alleen de herkundige, capabele mensen van nodig die ons aan plan werkje. En als je Pieter Kooi leeuw maakt, dan het er wel jou een keer vregen, hoe zit dat met dat plan? Ja, kom wel. Ja. Ja, dat weet ik net, ik wie er net bij. Maar het klinkt allemaal niet zo heel positief op het bestuurlijke vlak. Nee, dat stelt mij nou net gerust. Nee, dat ik graag die in Janko, maar... En je kan natuurlijk ook stellen dat als Pieter Kooi geen yield lapt of garant stelt steert van het yield, dat je Cambuur dus punten in mindering krijgt. Nou, dat zou net snel gebeuren. Omdat hij daar waarschijnlijk wel voor garant van zit. Maar stel nou dat hij er net west weer Pieter Kooi, dan die Cambuur dus echt een heel groot probleem hoor. Of is dat te makkelijk om het zo te stellen? Nou, wat ik begrepen heb dat Pieter Kooi het zo stelt, ja, in dat garantie of in dat plan dat naar de KNVB moest, daarin is een garantstelling van, ik geloof jou een heel miljoen euro opname en daar hebben ze hem dan weer verbellen. En daar is hij vooral teleurgesteld over dat ze dus als uitgangspunt van het verbeterplan naam hebben, we bellen Pieter maar weer even. In steeds van, neem nou je verantwoordelijkheid en zorg je dat er een gedegen financieel plan komt te lezen richting KNVB. Ja. En dat kan ik me wel heel goed voorstellen, dat ja, het je uitgangspunt is, nou, we hebben toch Pieter al wel achter de hoorn. Ja, dat is wel heel makkelijk. Altijd Sagien is. Want het is natuurlijk het wet van Pieter Kooi. Iets of iemand wat kwea? Nou, dat is moeilijk, omdat de bouwkosten binnen natuurlijk explodeert. Alleen er wel
onwiesbare redenen voor. Nou, Werd eigenlijk net in. Ik bedoel, ja, je kan moeilijk Vladimir Poetin de schuld Jan dat er Oekraïne. Ik bedoel dat hier net wat matten, maar. maar dat is het enige natuurlijk. Nee, ja, Speelt een rol, tuurlijk. corona en de maar ik meerdere gewoon- dingen West. Ook mismanagement toch gewoon. Ik is dat alleen nog maar 6 jaar de kosten met omheen gegaan. En Ja, dat ze nou nog net een vervanger hebben, maar dat vernuwt mij. Dat voor de dat graaf. vernuft mij wel. Maar dan denk ik van, wat is er los? Stel, want dat is natuurlijk een hartstikke mooie baan. Dat was de chef Cambuur. Maar Guinea wil dat blijkbaar. Nou ja, het vreemd is dat ze bij de RVC zijn. We hadden al een weekend zien en partijden viert. Maar dat ben dus alle jaar Hampelman die er niks van kennen blijkbaar. Rek Ja, het of- niet een weekend Of net steekt. wollen. Of Rek het ik, Laura, dit? Nou, We zitten hier nou 3 wie de man te praten over voetbal. ja, zoomde ik even niet. Maar nee, ik vind het vooral ze die boven verdwenen. fascinerend dat het dus gewoon net goed gaat bij een club die wel promoveert en ze is maar wel zo volle aanhang heeft. Ik vind dat gewoon bizar. Hoe kan dat nou net goed gaan? Hoe kan het nou op al die vlakken misgaan? En kijk, was zo zei, dat zo volle peteren gewoon is. Waarom zit er dan net Ian tussen? Nou ja, Pieter Kooit zei, dat is dan de Yield zitten dus. Die zei, ja, het ben al hier vriendjespolitiek en nee, hoe neemt dit ik alweer? Nee, de mensen die er no zitten, dat een supporters soort en- old boys network Ja. achter. Zit hij daarbij dan bij zulke peteren? Gaat hij daar doen omdat hij dus zo'n grote Yield-zitter is? Net bij de partij, maar mogelijk naar je algemeen directeur. tot de raad van commissarissen naar weer.